Hoi, vandaag ben je bij aflevering 1 van Duik in de Kast. Als eerst is dit in mijn kast. Die bovenplank is leeg. Daar moeten nog mijn korte broekjes. Die heb ik hier net allemaal op stapel gegooid. Ik heb vooral van deze spijker. Rokjes. Oké, ik kom zo bij jullie terug als ze opgeruimd zijn. Oké, nou, de korte broekjes zijn opgeruimd. Ik heb allemaal vragen binnengekregen. Op de telefoon. Dus ja, die gaan we nu even bekijken. Trouwens, vind ik wel een leuke foto van mij in de tuin. Je vesten. Nou, daar ben je eigenlijk vrij snel mee klaar bij mij. Ik heb niet zoveel vesten. Oeh, dit zijn allemaal vesten. Deze. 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 En deze. Dus ik heb er maar 4. Misschien een beetje raar voor degenen die wel heel veel vesten hebben. Oké, door naar de volgende vraag. Ik vraag een witte shirt. Nou, ik hou best wel veel. Ik hou best veel van. Ja, van die shirtjes dat zeg maar hier zo'n flap dingetje zit. Maar die liggen nu niet in mijn kast. In de was. En dan denk ik eigenlijk wel deze. Dus een tie-dye shirtje. De volgende vraag is een zelfgemaakt shirt. Zelfgemaakt shirt. Nou, die heb ik wel. Nou, dat is deze. Ik vind hem trouwens echt heel goed gelukt. Gewoon met wax gedaan. Dus ja. Je spijkerbroeken. Oké, nou, ik krijg wel zulke vragen, omdat ik er niet zoveel zomaar heb, eigenlijk. Die liggen hierachter. Oké, ik heb als eerst... heb ik deze. Vind ik zelf eigenlijk best leuk. Maar, ja, ik draag ze niet zoveel. Ik draag meer leggings en dat soort dingen. Deze broek. Kijk, deze. Die vind ik echt. Die vind ik eigenlijk echt niet leuk. Want die heeft zoveel wijde pijpen. En dan, daar ben ik het helemaal mee zat mee. Dus, ja. De derde. Die ben ik niet zo fan van. Maar die heb ik meestal aan met kerst. Nee, die kan ik heel graag aan. Die doe ik aan met kerst. Deze broek. Dus ja. En dan heb ik nog 1 spijkerbroek. Maar die is ook niet zo. Deze. Ik ben gewoon niet zo van het spijkerbroek gebeuren. Nou, ik ga ze even opruimen. Tot zo. Ze zijn opgeruimd. En door naar de volgende vraag. Oh, trouwens.
reflectie. Nou ja, gewoon een vraag. Van hoeveel scrunchies heb je? Dus ik zal het heel even laten zien. Zit hier in een bak. Nou, in deze bak. Ik zal even... Kijk, dit zijn mijn scrunchies. Nee, dit is wel... Nou ja, dit zijn mijn... Dit is mijn scrunchie bak. Dit zijn mijn scrunchies. Plus nog een zwarte. Deze. Ja. Dat zijn mijn scrunchies. Voor degene die het ook wil weten. En de volgende vraag. Wat voor jurkjes heb je? Nou ja, wat voor jurkjes heb je? Dus eerst heb ik deze. Deze vind ik best leuk. Die draag ik het best wel in de zomer. Best wel veel. Deze. Lange jurk. Die was er echt helemaal in de zomer. In de vorige zomer. En dan heb ik nog twee winterjurken. Deze. En deze. Hi. Ik ben even naar de winkel. Okay. Als het droog is. Oké, ja. Dat was dus mijn vader. Ja. Dit is wel mijn jurken. Ik ben niet heel veel jurken. Je rokjes. Ja, ik heb een tegenhoekje aan die, maar die liggen erboven. Dus nou, bij deze sluit ik dus video af. Tot deel 2.